nummertje 3 wordt of Daniel of Anke. Waarom gaat hij nou voor 1? Ik zeg nog, laten we wat jokers verdelen of zo. Ja, dat zei ik ook. Iedereen is toch voor zichzelf gegaan. Jullie gaan zo 3 opdrachten doen. Uiteindelijk blijft 1 kandidaat over. Ja, ik heb er 7. Nee! Die kandidaat heeft morgen een afspraak met de mol. Ik verheug me op onze molafspraak. Ja, het was echt heel waardevol. Het was meer dan ik had verwacht. Het geld dat je uit de pot hebt gespeeld, moet je hier achterlaten. En ineens kon je alle antwoorden zien. Anke. Oké. Na het rode scherm van Anke zijn er nog maar 3 kandidaten en 1 mol. En alsof het prachtige landschap van Zuid-Afrika al niet indrukwekkend genoeg is, komen de kandidaten tijdens een jeep safari oog in oog te staan met zebra's, giraffen en leeuwen. Al zouden ze misschien liever de mol in het vizier krijgen. Of een finale vrijstelling. Music and dancing makes me at peace with the world. Jeetje, aflevering 8. Nooit gedacht dat ik dat op zou schrijven. Dan maar 3 mensen op te schrijven. Weinig, hè? Ik schrijf mezelf ook op. Een gewaarwording. Dat ik dit moment heb mogen halen in dit programma, dat ik nog maar met 4 mensen over ben, ja, dat vind ik gewoon heel bijzonder. Het is nu gewoon, je kan heel makkelijk dingen aan iemand vragen en iemand moet daar ook op antwoorden, want je hebt 1 gesprek met elkaar. Hoe ver zou je gaan voor een vrijstelling? Hoe ver gaan we voor een vrijstelling? Heel ver. Als we nu gewoon 1 vrijstelling... Nee, daar zou ik niet zo ver voor gaan. Een vrijstelling voor de finale? Jongens, als je weet wie de mol is. Ja, dat weet je helemaal niet. Jeetje. Ik vind het zo mooi om te doen alsof ik heel zeker ben. Ja, dat zie ik. Maar weet je wat leuk aan jou is? Je hebt een soort van 100 emoties en verschillende rollen die jij speelt in dit spel. De ene keer ben jij zo de ontwetende, heb ik het verkeerd gedaan? Met het uitgesproken gezicht. Doe ik iets verkeerd? Dan ga je, dan heb je we moeten voor de groep... dan is het, nee, we moeten toch, ik snap niet dat we niet voor de groep kiezen. Ja. Dat is 2. Dan heb je Liegen. Ja, en dan heb je nog rol nummer 3, is deze namelijk gewoon alleen maar mysterieus gaan doen. En dan heb je nog nummertje 4, dat is doen alsof je al weet wie de mooiste is. Ik denk maar niet weet. Oh jongens, wat leuk hè. And then we meet again. Ja. Ik dacht, wij moeten even een momentje hebben met z'n tweeën weer. Ja. Zoe die wilde mij spreken over wat nou precies onze relatie nu was. Nou ja, ik wil wel eens even kijken hoe het met ons vroegere bondje staat. Ja, dat is een goede vraag. We hebben natuurlijk wel wat beschadigingen opgelopen. Ja, maar ik hoef geen geld. Ik wil jokers. Ga maar voor het geld. Ja. Maar ik wil niet voor het geld. Ik wil een joker. Of stel, als ik voor de joker ga, dat we er dan 2 krijgen? Of hoe werkt dat? Alright. Wat ga je doen hier? Wat mij dwars zit.
is dat jij ook een verhaal tegen mij hebt opgehouden... maar dat dat anders is dan wat Rick nu net zegt. En daarom kies ik nu voor mezelf en kies ik joker. En we hebben elkaar daarna ook eigenlijk een beetje ontlopen, vond ik. Ja, maar ook omdat ik dacht, zak erin. Nou, dat dacht ik bij jou ook. Zak Ja. erin. Mijn grootste reden eigenlijk om Soy erbij te halen... is omdat ik dat geld uit de pot, de tips die ik heb gekregen van de mol... ik wil dat geld een beetje kunnen controleren. En daarvoor heb ik een plannetje bedacht, namelijk een nieuwe penningmeester. Maar daar heb ik Soy wel voor nodig. In alle eerlijkheid, mijn gut feeling naar jou... dat ik veilig met jou zit, dat heb ik nog steeds. En daarom denk ik van ja, misschien kunnen we elkaar dus wel iets meer weer gaan helpen... zodat we gewoon samen in die finale komen. Nou. Door iets te zeggen over mijn molafspraak. En daar wil ik jou in vertrouwen. Maar dan kan je mij ook vertrouwen dat ik dat natuurlijk tegen niemand zal zeggen. Ja, maar dat moet je dan echt zweren, Soy. Ik zweer het. Oké. Nou, wat ik bijvoorbeeld kan vertellen over die molafspraak... is dat geld is een ding. Ben je bereid om geld uit te geven in ruil voor informatie? Oké, dat wil ik wel. Alle zinnen op het molgeld zijn finale testvragen. Oh my god, wat sick. Op het biljet van €1000 staat... als hoeveelste is de mol geëindigd in de fotowedstrijd. Het geld dat je uit de pot hebt gespeeld moet je hier achterlaten. Heeft het eigenlijk geld gekost? Ik heb niet al het geld uitgegeven. Ik heb nog 600 over. Dat zit nog in de pot, maar ik hou dat wel bij me. Maar het is geld van ons, dus we kunnen het meerekenen in de pot. En eigenlijk hoopte ik dat toen Anke eruit ging... we ervoor konden zorgen dat jij misschien penningmeester kon worden. Omdat ik kan geen penningmeester worden... want ik heb echt al 1 miljoen keer gezegd dat ik slecht ben met geld. En dat is ook echt zo, maar jij bent super geordend. Maar dat geld, dat moeten we een beetje naar ons toe halen. Want... We kunnen daar iets extra's mee verdienen. Persoonlijk. Ja, er zit iets bij dat geld. Oké, maar misschien is het dan een goed idee dat jij ook oppert in de groep misschien dat ik penningmeester word. En dan word ik penningmeester, maar dan hou ik alles in de gaten. Maar dan zorg ik ook dat jij jouw plannetje met je molafspraak kan vervullen. En dat jij dat met mij deelt. Ja, maar waar ik dus bang voor ben, is dat het verdacht wordt als ik iets over dat geld ga zeggen, omdat ik mijn molafspraak heb gehad. Dus ik denk dat het beter is als dat idee vanuit jou komt. Is goed. Ja? Ja? Ja, iets met geld. Nou ja, goed. Dat vind ik prima om daar een beetje bij te helpen. Maar vertrouwen doe ik hem niet. Goedemorgen. Goedemorgen. Jullie gaan zometeen een 2 uur durende safari-rit maken. En onderweg gaan jullie foto's maken. Niet zomaar wat vakantiekiekjes, maar een 3-luik over wildlife. Drie foto's van wilde dieren die samen een verhaal vertellen. Zoals deze foto's van Chris Fellows. Chris is een wereldberoemde wildlife-fotograaf uit Zuid-Afrika. En die gaat jullie zometeen een stoomcursus fotografie geven. Cool. Nou ja, mijn hart maakt een soort mini-sprongetje. Omdat ik alleen maar denk, wauw, dat ik hier mag zijn... en dat ik ook nog met een camera dit mag gaan vastleggen. Maar voor het zover is, liggen daar 4 enveloppen. In 1 envelop zit €0, in de andere €1000, weer een andere €2000. En in 1 envelop zit een vrijstelling voor de finale. Een vrijstelling voor de finale. Dat je dan gewoon ineens geen test hoeft te maken voor ongeveer de belangrijkste aflevering der afleveringen. Ja, als je gewoon in één keer zo woep, door kan naar de finale, dat is natuurlijk echt geweldig. Jullie pakken zo allemaal een envelop. Die hou je bij je, die hou je dicht. En de kandidaat die de mooiste fotoserie maakt, die wint de inhoud van die envelop. Soy heeft meegedaan aan het perfecte plaatje. En Soy heeft al jaren als hobby fotografie. Dus ik denk, ja, die moet het gewoon gaan nailen. Ik bedoel, waarom spelen we dit spel überhaupt nog... als hij al zo lang bezig is met fotografie? Jullie mogen een envelop pakken. Zal ik gewoon 2 doen? Gaan we meteen graaien? Oh.
Ik wil het Doe maar. pakken. Ja, dat jawel. Het grappige is wel dat Soy envelopje nummer 2 pakte. En Daniel eigenlijk ook die wilde pakken. En ik ook meteen dacht van, nou, nummer 2 die zou ik wel willen hebben. Goed, ik was weer te laat. Dus uiteindelijk eindigde ik met envelopje 3. Was ook prima. Dan ga ik nu degene erbij roepen die jullie die stoomcursus gaat geven, maar die ook jullie jurylid is vandaag. Mag ik een applaus voor Chris Fellows? Hi Chris. Hey Rick, lovely to meet you. Lovely to meet you and great that you will join us today. What's the most important thing about wildlife photography? I think the most important thing when you're working with wildlife is to have respect. At the end of the day, you're going to these animals' worlds and you're a visitor. So I always try and consider my impact when I'm working with them. Yeah. If I look at these pictures, you have to be patient as well. You do. I've been very lucky for 30 years to work with wildlife in Africa and all around the world. And you wait for those very special moments. You know, you need to be out there every day just waiting for these animals to do truly unique things. And then you need to be in the right position to capture it. Well, I will leave you with our contestants and hopefully you can teach them something. Looking forward to it, guys. Can't wait to get out there. Thanks. Chris die ging ons dus een kleine workshop geven. Even een soort van stoomcursus. Waar let je nou op bij een drieluik? Je moet een verhaaltje kiezen, dat moet je gaan maken. Hoe werkt die camera nou überhaupt? Dus dat was wel echt heel fijn voordat we gelijk zo op pad gingen. When you shoot at 100 millimeters and you do that by twisting that barrel over there, 100 millimeters will make the subject the furthest away, all right? And if you're wanting to zoom in and have a little bit of impact of an animal, so you're wanting to create a portrait, for example, you'll probably want to zoom in into around about 400 millimeters or somewhere around there. It is just point and shoot. Point and shoot. Ik heb nog nooit een fotocamera in mijn hand gehad. Dus ik was heel blij dat deze camera werd ingesteld op een soort van automatische stand. Gewoon een beetje drukken en schieten in de hoop dat je maar iets moois schiet. But what I really would like to see you guys do today is putting 3 photographs together, okay? The 3 photographs will comprise a theme. You might find something in the water you like, you might find something in the bush you like, you might find something in the sky you like. Bring those 3 themes together into one. Interpret what you see through the camera and tell me what your interpretation of this area and what Africa is. Oeh, lastig hoor. Heel gaaf. All right. Heel gaaf. Good. Ik vind het nu al super vet. Wauw, wat een vette omgeving dit. Niet normaal. Oh, ja. Kijk nou joh. Neushoorn met een ander beest. Can we stop, driver? Thank you. Oeh, wacht even. Dit is al mooi. En dan is het moment daar. We gaan nu echt op safari. En ik voel me een serieuze safari-meneer met een camera in zijn hand. Die dit al jaren doet. Kijk maar naar mij, kijk maar naar mij. Ja, doe maar lekker eten. Heel goed. Ik ga gewoon vooral proberen vandaag heel erg te genieten. En misschien ontstaat er vanzelf wel een thema of een verhaal. Oké, we kunnen verder hoor. Go to the most beautiful place. There's some giraffe over there. Yeah, should we stop for them? Yeah, sure. Oh, wow. Al meteen zei mijn driver van, oh, hier, daar staan 2 giraffen en daar kan je dit zien, daar kan je dat zien. Kijk, voor hem is dat de normaalste zaak van de wereld, dat hij weer de giraffen ziet. Maar ja, ik was er best wel onder de indruk. So it's a 1-year-old closer to us, and then it could possibly be the mother further down. Nou, ik heb geprobeerd een beetje op die giraffen een beetje mooi te fotograferen en een beetje scherp te stellen. Maar ja, in alle eerlijkheid, het lukte gewoon totaal niet. Oh. Het zag er echt niet uit, die foto's. Ik denk, oh, wat wordt dit een helse opdracht voor mij. So the first animals to encounter, the impalas. Okay, can I explain maybe my concept to you? Yes. About the photos? Yes. I want a really big butt from an animal, and I want a really small butt and something in between. Butt like bums. Yeah, like a bum. All right. Because I don't want the picture in the front with the head, but the bum. Een dierenkont is heel vaak wat dikker. Toen dacht ik, oh, grappig, want nu vinden we eigenlijk... een dikke kont vinden we ook heel mooi. Toen dacht ik, oh ja, dus dat is echt veranderd. Body positivity. Toen dacht ik, oh, dieren schamen zich eigenlijk nooit voor hun kont.
So we're just gonna go for every animal and then I'm gonna take the picture of the bum. Is that okay? No problem, no problem. I want asses. Nou, en toen kwam het geweldige concept tot stand om dus dierenreten te fotograferen. Everybody loves asses, right? Yeah, so it's just a small herd of impalas now, small breeding herd. Ik had meteen meerdere thema's in mijn hoofd. Maar ik dacht ook eerst maar wat foto's schieten. En dan zie ik na afloop wel wat voor thema ik uit de 3 beste foto's kan maken. Impala kontjes. Klik, klik, klik. En weer door. Okay, wait one moment. Oh my god, this is perfect. Yes. Wauw. Dit is ook wel vet hoor. Dit is gewoon zoek de giraf. Oh, wat staat hij daar mooi. Wat ik wel bijzonder vind om te zien is dat alle dieren met elkaar zijn. Dacht ik, dit is misschien wel een heel mooi beeld. Kijken of die andere ook nog erop kan krijgen. En toen dacht ik, weet je wat nou misschien mooi is om het thema te noemen? Niet graag alleen. Ah, dit is natuurlijk eigenlijk prachtig, dit. Do the zebras also come in herds? Like, do they have like their own herd? Yes, definitely. Big herds. There's also a large group of buffalo. The coolest animals that live in herds, like the coolest animals. Okay. Let's go. Ik had het idee om het gevoel van samen zijn vast te leggen. De kudde, de familie en de vrienden, zeg maar. En ook dat je samen eigenlijk sterker bent in de natuur. Yeah, can you stop for a minute? Yeah, thank you. I'm just going to stop here for a second. Yeah, that would be great. Looks like they're all coming to us, eh? Ja. De zebra's die kwam ik eigenlijk per toeval tegen. En die stonden daar eigenlijk in een groepje. En die keken allebei een beetje dezelfde kant op. En ik dacht, oh, dat is wel mooi. Dus ik maak eens een fotootje. Want zebra's zijn natuurlijk ook gewoon al prachtige dieren. We happy? Yeah, so we got 2 zebras. We got like a bunch of... Oh, hello. Okay. This animal that's approaching us is the most dangerous animal to encounter on foot. Oh, wow. At no point do you get out this vehicle. This is the section for the lions. The lions are roaming freely in this area and they are hunting. And why is the car so open? Because humans are not a prey to the lions. Super. Ik vind het dus zo leuk aan een leeuwenreet, dat een leeuw natuurlijk zo'n cool, groot, sterk dier is. En dat een leeuw dan wel een klein kontje heeft. Dus daarom zou ik wel echt het leeuwenkontje willen. Wat ik wel had bedacht, is dat ik dacht, als ik dan een goede achterkant heb, dan wil ik eigenlijk wel dat ze omkijken. Zo van, are you looking at my butt? Oh my god, daar is die. Oh my god, we zijn zo dichtbij. We should go behind him. I'm a little bit scared. Aren't we too close? No, not yet. Oh. Let's go behind him. Sorry, ik vind het zo'n rare situatie. Het is net een poesje. Oh, het is net mijn kat. Leeuwen zijn echt een van mijn favoriete dieren eigenlijk. And the other one is the female as well. Ja. Terwijl ik foto's maakte van de 2 vrouwtjesleeuwen, dacht ik van ja, ik wil eigenlijk gewoon female strength vastleggen. En dat wordt mijn verhaal. So it's just posing for the photos. Zo vet. Dus ik hoopte ook eigenlijk een beetje dat ik na die leeuwinnen meer vrouwen voor de camera vast kon leggen. Maybe not too close. Can you see him? Yes, I see it, yes. A little bit further, please. Okay, stop. Oh, whoa, I've got beautiful light. Oh, ik heb een geweldige foto. Oh my god, geweldig. Okay, we can go back. Alright. Oh my god, ik heb echt de geweldigste foto ooit. Walking zebra. Wauw. Waar is hij? Ja, daar. Wauw, wat zijn dit prachtige beesten. Rennen, ja. Rennen, jongens. Doe maar rennen. Can you stop for a second? Is it 3 females? Yeah, 2 female waterbuck. Oh, wow. I'm gonna make some weird noises, just ignore me.
It just stops them from running away. What is that? A rhino? Rhino, yes. I need a hippo. I don't need a rhino, I need a hippo. You are driving like a crazy. Some rhino dung. Rhino? Rhino dung, yes. Op naar de rhino. Het is ook wel heel tof hoor. Oh yes, there they are. Oh my god. And they are outside the water, that's perfect. Ze zijn gigantisch. Oh my god, wat zijn ze groot. Can you stand over here? I think it's going to be better, a little bit forward. This is great, this is great. Is that better? Yeah, yeah. No move, don't move, no. Both female? Yeah. It's also, I can see it's a big dominant male. Kusje. Lief. Oh, deze had ik nodig. Okay, there is one beautiful bum. Oh yes, this is perfect. Yes. They're quite cooperating, right? Oh, There we yes. go. Perfect. De 3 beste foto's mochten we nog een heel klein beetje laten bewerken. Contrast, zwart-wit, een beetje inzoomen of uitzoomen. En toen was het tijd voor de presentatie. Hoe hebben jullie de safari ervaren? Super gaaf. Geweldig. Ja? Ik vond het zo vet. Ja, Ja, waanzinnig. ik was soms een beetje vergeten om foto's te maken. Ja, meer genoten dan echt gelet op de foto's, ja. Serie van Daniel. Wauw. Oh, dat is wel knap. Sick mooi. Hey, hallo. Echt? Cool, hè? Het is heel bizar om je foto's dan opeens op print te zien. Je ziet ze natuurlijk op een schermpje en je denkt, dat is wel een mooie foto. Maar als je dan zo in zo'n lijst ziet, dan denk je, oh, dat heb ik dat echt gemaakt. Het ziet er echt heel mooi uit. Maar ja, ik heb natuurlijk geen idee hoe een expert ernaar kijkt. Daniel, vertel, wat is jouw concept? I wanted to capture the feeling of the herd, the feeling of being together, of a family, of friends. And that if you are being together, you're stronger. And I wanted to picture the animals in a strong, wild-like position. All right, well, I think you did what I picked up was you're trying to create a strong profile, a characteristic of each species. I actually, considering your limited photographic experience, I think technically you actually did very, very well. I love the fact that you, in a photograph like the one on the furthest left there, your composition was very strong. There's actually a rule called the rule of thirds, where you try and break a photograph down to thirds. Oh. You probably didn't know that. No, it's the first time I hold a camera in my hand, so. And, you did very, very well. Actually, when I was looking at them, I said, I think the person who took these photographs actually had done a bit of photographic work. Wow. So you did very, very well. Thank you so much. Leuk. Daniel. Wauw, Daniel, echt sick mooi. Ik ga misschien wel winnen, dacht ik. Ik zit hier gewoon een paar foto's gemaakt en misschien zijn ze wel de mooiste. Cool. Zo, die linker. leeuw, man. Wow, te gek, hè? Naomi, dit is jouw serie. Ja. Vertel. My story is about female strength. So whether it is the female standing besides her man or male, or with a baby, or together with another female, I try to capture the strength of the female. Okay, I love the concept. I have to be honest, I didn't get it in terms of seeing it directly. I don't think I looked at the genitalia of your subjects enough. But I really loved a couple of the actual subjects in terms of you got the rhinos, you got the lions, which in Africa, those are symbolic animals. And a few little things you could probably have improved, not quite getting your concept, which I love, is just, for instance, your eye is immediately drawn to the weakest subject over there, and the bush is a little bit distracting. And those are technical criticisms, but that comes with more experience, so very well done. Thank you. De fotograaf gaf heel veel bruikbare tips. Dus die ga ik zeker gebruiken mocht ik ooit nog een keertje wildlife gaan fotograferen. Wauw. Zo. Heel vet. 3 kontjes. Ja. En toen kwam ik met mijn foto's. En toen was ik wel een klein beetje zenuwachtig, omdat ik dacht... straks gaat Chris dit helemaal niet grappig vinden. Jurre, vertel. I love the butt. I wrote a statement. Chris,
You gave us the tip to take pictures in front of the animals to see their beautiful eyes. However, I believe that beauty lays behind, in the back, the bum. Body positivity is an important theme these days, where we humans still can learn from animals. Here you see 3 strong animals with a big reputation, but without any insecurities. Even the lion in the middle, the biggest king with the most beautiful, tiniest butt. That's beautiful. I've never heard anyone say something so beautiful to me before. Okay, yeah. Well, I think, irrespective of those beautiful words, I think you actually did a really good job, and I did pick up on the butt theme. Really? Oh. And what I also found very strong in all your photos is not only did you get the butts nice and sharp, and the concept came through, but you actually got the profile of the animal turning, so you actually managed to get both right. And then I really loved the photograph of the lion. From a technical point of view, the black background really accentuates the rim lighting around the mane of the lion. Yeah. And if you crop that in just a little bit, you could actually have a really beautiful print there. So I think you did an excellent job. And coupled with those beautiful words, maybe there's a future for you in wildlife photography. The lion was so luck. But, well done, good job. Hij was zowaar best wel positief. Heel erg te spreken dus over het concept. Dus daar was ik wel heel blij om. Oh, je hebt een staande. Wow. Nou, mijn drieluik heet Niet graag alleen. En ik heb ervan gemaakt dat de eerste foto is samen op pad naar nieuwe avonturen. Foto 2 is samen op de uitkijk naar de toekomst. Want dat doen die dieren de hele tijd. En de laatste is nieuw contact tussen de dieren. Well, very interesting concept, and I actually did get the concept of being 2 animals together. I didn't get the full theme of the different stages in their respective lives. Yeah. Photographically, a couple of things I'd probably improve on. The composition, I might have brought in a little bit more of the negative space on the first one to the right. Dacht ik, ja, daar heb je eigenlijk ook wel gelijk in. Maar in the heat of the moment, met dat fotograferen en een dier zien en denken, ja, ik zie een dier, nu moet ik inzoomen. En dan net iets te veel inzoomen, ja, dat heb ik wel gedaan. But I just found a couple of things technically a little bit distracting, but overall, yeah, the theme's strong. So well done, and yeah, to all of you, amazing. In 2 hours, you've done a lot better than what a lot of people from photographic clubs do. Thank you. Wow. Thank you. Thank you, Chris. I look forward to receiving your decision. Cheers, guys. Bye. Thanks. Spannend. Kandidaten. Ik heb hier de juryrapporten van Chris. Daniel. Chris waardeert de eenheid in compositie. Je artistiek oog. En de mooie groene achtergrond in alle foto's. En het is een mooi concept en je bent er goed in geslaagd om het weer te geven. Hij geeft je een 7,5. Mooie prestatie. Ik was erg blij met die 7,5. Ik vond het echt een heel hoog cijfer. En vooral van iemand die er echt kijk op heeft. Ik denk, nou, dat heb ik het echt best wel goed gedaan. Ranomi. Het is indrukwekkend. Zoveel dieren in 1 foto. Een sterk concept, maar helaas, hij haalde het niet uit de foto zelf. Door de keuze voor zwart-wit is het te moeilijk om de dieren van het landschap te onderscheiden. Eigenlijk is het te ambitieus voor een beginnende fotograaf. Hij geeft je een 5. Ik kon heel goed tegen feedback. Maar met een 5 ga je natuurlijk niet de opdracht winnen. Sorry. Het zijn technisch goede foto's. De compositie is oké. De ruimtes tussen de dieren en de randen van de foto's is eigenlijk te groot. En het is niet echt één serie, doordat er ook 1 zwart-wit foto tussen zit. Hij geeft je een 5. Oh, wat streng. Ja. Jurre. Het zijn foto's met humor. Knap dat je de achterzijde fotografeert, terwijl ze allemaal omdraaien. De foto van de leeuw is exceptioneel. Wat jij hebt gedaan oogt makkelijker dan het is.
Je hebt een 8. Dankjewel. Wat goed, man. Je mag naast me Dankjewel. komen staan. En dan wint Jurre deze opdracht. Maar ja, wat zegt winnen in deze opdracht? We weten niet wat er in die envelopjes zit. Jurre, in principe heb jij dus de inhoud van je envelop gewonnen. Ja. Maar ik ga vragen aan de anderen om zo meteen 1 voor 1 hun envelop open te maken. Misschien kun je aan hun reactie zien wat er in hun envelop zit. Wat ze zijn misgelopen. Ik zou zeggen, mocht je de vrijstelling voor de finale hebben, hou je pokerface. Want Jurre, ik geef je daarna de kans om eventueel jouw envelop nog te ruilen met die van een andere kandidaat. Ik kreeg eigenlijk de gelegenheid om naar de anderen te kijken, naar hun reactie. En dan als ik dacht, oh, daar zit waarschijnlijk iets heel waardevols in die envelop, mocht ik hem nog omwisselen. En ik had dus envelop 4, die had ik een beetje als laatste gepakt. En ik had er ook eigenlijk niet zo'n goed gevoel bij. Dus ik dacht wel van, nou, ik wil de rest wel eens even zien. Gaan we eens beginnen bij Naomi. Ja, wat spannend. Wat heb ik hier nou aan? Ja, aan die reactie viel echt geen klap af te lezen. Daniel. Toen daarna kwam Daniel, die maakte ook een of ander gebaar waarvan ik dacht, oké, wat moet ik hiermee? Sorry. En Soy die keek op zijn dingetje en die gaf een soort van schuin lachje dat ik dacht, jij hebt er toch niks aan. Dus als je mij nou even laat weten dat jij iets goeds ziet, dan kan ik dat kiezen en dan kan je er voor me zijn. Jurre, je hebt 3 keer een soort van pokerface gezien. Aan jou nu de vraag. Zou je jouw envelop willen ruilen met die van een medekandidaat? Even voelen. Ik voel helemaal niks. Ik zou wel willen ruilen, want ik had een soort van last pick. Ja, dus ik zou wel willen ruilen. Ik wil deze niet. Oké. Welke envelop zou je willen? Toen moest ik wel denken aan het begin. Toen waren er echt soort van 3 mensen die echt fully op nummer 2 doken. En ik dacht van ja, als zoveel mensen een goed gevoel hebben bij 2, laat ik het gewoon proberen. Die van Soy. Soy. Jij mag voorlezen wat er in jouw envelop zit. Je hebt zoveel geluk. Wat? Oh my god, nee! Oh, ik zit in de finale! Oh my godie! Jurre, van harte gefeliciteerd. Ik heb voor jou... Oh, mijn hart. Een witte vrijstelling. Oh, jeetje mina. Van harte gefeliciteerd. De eerste finalist van dit seizoen. Ik zag ook echt aan iedereen's reactie dat het gewoon... Iedereen dacht echt, oh, waarom heeft Jurre zoveel geluk hierbij? En dat heb ik misschien aan mijn achternaam te danken. Maar dit was echt precies zo'n situatie waarvan ik dacht... Lord, oh Lord, waarom overkomt mij dit nu weer? Oh my god, sorry. Dat ik zo blij ben. Oh. Yo! Oh, ik sta wat te trillen op mijn been. Geluksvogel! Oh. Iedereen wilde die 2. Jij hebt 2. Ja, Iedereen wilde die. Oh my god! Yo! Toen zag ik aan zijn reactie iets dat ik dacht, is het nou gespeeld? Of ben je nou echt toevallig weer de winnaar van een opdracht? Is het je weer gelukt? Wowie de powie. Je zit in de finale! Oh, ja, ik kan het niet geloven! Oh. Nou. Bofkont. Ja, echt een bofkont. Letterlijk een bofkont. Ja, bofkontje.
dan van de rust, de safari, de prachtige kleuren, de natuur, komen we ineens in een soort typische Zuid-Afrikaanse kroeg terecht. Met live muziek. Ondanks dat het hier en daar een klein beetje vals was, voel je wel even de ontlading van zo'n dag. Het was eigenlijk vrij snel niet alleen eten en een beetje drinken, maar ook lekker dansen. En we hadden ook misschien wel een soort van iets te vieren wat we nog niet hadden gedaan. Dat we met z'n vieren als laatste over zijn in dit geweldige avontuur. De eerste finalist van dit seizoen Wie is de Mol is bekend. Jurre werd door de wereldberoemde natuurfotograaf Chris Fellows uitgeroepen tot de winnaar van de fotoopdracht. Chris denkt dat er voor Jurre misschien zelfs wel een mooie carrière in de fotografie is weggelegd. En zo kreeg Jurre zijn vrijstelling voor de finale. De anderen moeten wel nog een test maken. Een test met vragen over opdrachten in de toekomst. Wij hebben lekker ontbeten en toen, vlak voordat we het busje ingingen, kregen we te horen dat we ons klaar moesten maken voor de test. Dus dat we even moesten studeren in het busje. Joepie! Jeetje, zo vroeg een fucking test doen. Zonder dat je 1 opdracht hebt gedaan. Ja, we gaan natuurlijk weer gewoon opdrachten doen en dan dat we iets met die test weer gaan doen of zo. Dat moet, Ik had het wel paard. Ik vond het wel raar, want een test maak je vaak op basis van 2 of 3 opdrachten. En nu hadden we maar 1 opdracht nog maar gedaan. En ik dacht, ja, hoe gaan we hier 20 vragen over beantwoorden? Want dat vond ik, dat is veel te veel voor maar 1 opdracht. Misschien moeten we de test maken en vervolgens een opdracht doen waarbij we... Laten we even stoppen met suggereren, alsjeblieft. Want we weten het niet. Dus ja, we gaan het gewoon zien en we zien het wel. Ja, toch? Ja. Moet je het nog over penningmeesterschap hebben? Hoezo? Nou, vinden we dat we misschien wel een keertje kunnen wisselen. Als je een keer penningmeester wil zijn, ja, dan ben je toch een keer penningmeester? Wil jij graag penningmeester zijn? Geef maar. Ik zal er goed voor waken, jongens. Dat beloof ik. Maar ik vind wel eigenlijk dat je dat moet zorgen dat alles in moet zitten. Ja, daar ga ik voor zorgen. Ik neem mijn taak als penningmeester heel serieus. Maar geef me even en dan ga ik daarvoor zorgen. Goed? Afgesproken? En ineens was Soy penningmeester. En ik dacht, nou, well done. Daniel die zei ook dat hij er niet echt een mening over had. Waarvan ik dacht, oké, nou, dat is ook voor het eerst. Nou, ik vind het allemaal prima. Zolang... Jij gaat ineens heel makkelijk in het spel staan. Ja, ik vind het allemaal prima. Dit is karaktertypetje nummer 7, hoor. Ja, inderdaad, ja. Inderdaad, Joh, die hadden we nog niet. Het boeit hem niks. Die hadden we nog niet. Het boeit hem helemaal niks. En dat is Daniel die denkt, weet je... Ja, ik trek mijn handen er even It's out of my hands. Prima. Zolang ik mezelf maar in de spiegel kan aankijken. Maar het maakt, joh, ik vertrouw dit niet, Ja, maar... Zolang ik mezelf maar in de spiegel ga aankijken. Want ik ben Daniel, ik speel het spel heel oprecht. Ja, dat klopt wel. Ja, klopt wel. Ja. Het is tijd voor de test. 20 vragen over de identiteit en het gedrag van de mol. Voor degene met de meeste fouten is het spel voorbij. De mol hoeft nooit naar huis.
Van tevoren had ik zo'n gevoel dat ik of als een van de eerste eruit zou gaan of heel ver zou komen. En inmiddels ben ik heel ver. Ik zit bij de laatste 4. Ja, en dan komt de topsporter toch ook weer naar boven. En die topsporter die wil winnen. Die wil door. Ik heb het idee dat ik wel naar de finale ga. Dat denk ik wel. En ik heb natuurlijk een hele erge gok genomen om bij 1 test volledig op Jurre te gaan. En ja, ik kreeg toen een groen scherm. En ik heb het idee dat ik daarmee wel een kleine voorsprong heb. Maar in dit spel, ik weet het gewoon oprecht niet. Het zou zomaar kunnen dat het opeens Soy of Ranomi is. Dat ik gewoon een keer heel erg geluk heb dat ik een groen scherm heb gekregen. Terwijl ik al mijn vragen op Jurre heb gezet. Ik was heel blij met een vraag. Namelijk, is de mol de penningmeester? Toen dacht ik, nou, dit is een hele fijne vraag voor mij. Want ja, de mol is niet de penningmeester. Heb ik in ieder geval 1 vraag in die test heb ik al goed. Maar dan komt vraag 15. Nee, joh. Dit seizoen hebben we natuurlijk al wat rare testen meegemaakt. En ik kom aan bij vraag 15 en ik zie opeens een vraag over lasergamen. En ik moest die vraag 2 keer lezen en ik denk meteen, maar dit is niet gebeurd. Waar gaat dit over? En dan valt meteen het kwartje dat ik denk, we moeten vragen gaan beantwoorden van een opdracht dat we nog niet hebben gedaan. Die 5 vragen over 2 opdrachten die je nog moet gaan doen, ja, dat was gewoon gokken. Maar tegelijkertijd, ja, je kan ook iets invullen en proberen tijdens de opdracht daarnaar te sturen. Oké, dit gaat nog gebeuren. We gaan nog lasergamen, dus ik moet nu iets gaan invullen. Ik was zo van slag eigenlijk dat ik ook niet heel erg heb onthouden wat ik eigenlijk heb ingetoetst. Ontzettend veel raden, gokken, maar wel met een heel fijn gevoel van binnen. Dat je nu weet wat we gaan doen. Okidoki. Okidoki. Ja, dit was een verrassende test. Ja. Wat dan? We moesten de toekomst voorspellen. Wat? Ja. Dat kan niet, toch? We hadden een aantal vragen die we nog niet kunnen weten. Maar die gingen over de dingen die we vandaag gaan doen. Ja. Wil je dat zeggen? Lasergamen! Nee, oh, jij bent zo blij. Ja. Lasergamen en? En? Raad eens? Ja, geen idee. Jawel, raad. We gaan upseilen. Upseilen. Oh. Echt? Ja. Maar wat was die vraag dan? Je kijkt niet... Dat hoeven we niet allemaal te delen hoor, wat al die vragen waren, denk ik. Ik ga natuurlijk niet delen wat ik heb ingevuld. Maar ik wil eigenlijk ook liever niet delen wat die vragen zijn. Hij is al degene met een vrijstelling voor de finale. Dus als we hem niks vertellen, kunnen we hem nog een beetje sturen. Maar willen jullie die vragen zeggen? Het waren ik weet algemene vragen. Van, zeg maar, heeft de mol, hoeveel levens had de mol nog? Bijvoorbeeld bij het lasergamen, zoiets of zo. Dus ik denk, ja, hoeven we eigenlijk niet te delen. Maar Daniel is zo'n open boek, die gooit het gewoon allemaal weer op tafel. Er waren heel veel antwoorden. Maar wat was de vraag bij het upseilen? Ja. Ik weet oprecht 1 vraag niet meer. Ik weet het ook niet meer. Ik denk dat het belangrijk is dat we ook deze informatie wel een beetje lekker voor onszelf houden. Kijk, jij zit al in de finale. Dus dan... Dat is voor mij ook wel waardevol voor de finale om dat dan te weten. Ja, voor de finale, op maar zich dat eigenlijk zien we dan niet wel weer. echt. Toch? Want op zich maakt het voor jou ook helemaal niet uit. Wij moeten nu... Wij weten wat wij hebben ingevuld. En als ik Jij wil... gaat dan erop sturen dat jouw mol als 4e eindigt, zodat jij die vraag goed hebt. Wellicht. En daar heb ik invloed op. Je moet de mol, jouw mol, gaan sturen. Ja, en dan gaan we naar een volgende opdracht. En ik denk meteen, we gaan upseilen. Of we gaan lasergamen. Of gaan we het allemaal tegelijkertijd doen? Ja, er gaat zoveel door mijn hoofd.
We komen op een fantastische locatie. Heel hoog. Grote muur. En ik denk meteen, we gaan abzeilen. Goedemiddag. Goedemiddag. Welkom bij de Stompdrift Dam. Grote kans dat het geld dat jullie bij de volgende opdracht kunnen verdienen in vlammen opgaat. En dat moeten jullie voorkomen. Dat doe je door de kooien waar het geld in ligt te openen en de buit eruit te halen. Maar hoe doe je die kooien open? Dat kan knap lastig worden. Want de informatie die je daarvoor nodig hebt is in handen van jullie tegenstanders. Oh, 1 tegenstander, 2. Oh, oké. God. Ja, dat is niet niks. Die tegenstanders die gaan proberen om jullie af te schieten. Ja, dit is de opdracht waarvan jullie waarschijnlijk dachten dat die niet meer zou komen. De lasergame. De dag die je wist dat zou komen is eindelijk hier. We gaan lasergamen. Jullie hebben, net als jullie tegenstanders, 3 levens. Elke keer als je een tegenstander raakt, laat hij een label vallen met daarop informatie. En elke tegenstander heeft 3 van die labels. Die heb je nodig om een richtingslot van een kooi te openen. Als je al je levens kwijt bent, lig je uit het spel, inclusief het geld dat je bij je hebt. Maar er is gelukkig een safe zone. Daar kun je je geld veiligstellen en dan kun je ook even rustig proberen uit te zoeken wat de code van dat richtingslot is aan de hand van de informatie op de labels die je hebt. Jullie hebben zo 30 minuten. Succes. Dit is de laseropdracht waar ik dus in de test 3 vragen over heb gehad. Dus ik moet nu gaan bedenken, wat heb ik eigenlijk geantwoord op die vragen? En heb ik invloed op die vragen? Dek elkaar, hè? Dek elkaar. Oké, eerst hier beginnen. Zie je er alleen? Ja, 2 zitten bij elkaar, 3 zitten bij elkaar. Ik heb ingevuld in de test. De mol houdt 0 levens over. Dus ik denk ook meteen, ik moet gewoon zorgen dat ik als enige niet op 0 levens terechtkom. Ah, fuck! Je bent al geraakt, hoor. Hij zit nu achter het houtje. 1 achter die 2 banden. 1 gaat nu rennen. Links. Ik heb hem, hoor. Op een gegeven moment was er eentje geraakt en ik ging keihard rennen om die tag te halen. Ik pak hem! Daar is hij. Ja, ik heb een tag! Blijf hier, blijven wij in de buurt. Toen hadden we de eerste van de 3, die hadden we binnen. Oké, ik ga weer een beetje hier beginnen. Kun je een beetje dekking geven, Jur? Ja, ik ben al 2 keer geraakt, jongens. Kijk, hit hem. Hoezo hit ik hem niet? Kijk uit. Die. Ja, ik heb hem geraakt. Oh, we hebben hem geraakt. Ik heb hem geraakt. Ga jij hem pakken? Daniel, pak jij die? Nee, ik heb 1 leven, jongens. Sorry, pak hem. Renomi, pak hem. Hup, gaan. Nog 1 verder, pakken. Waar? Nee, nog 1 verder. Waar? Dat was het volgende hekje. Daniel, daar is die tag. Wacht, ik ga die pakken. Ik pak hem. Pak hem, oké? Ja. We hebben er weer 1 geraakt. Ik ga rennen. Weer 1 geraakt. Jurre, die kant op, rennen. Ik was gewoon wel in voor een uitdaging en ik dacht, ja, we moeten toch die tag hebben. Dus ik ben keihard naar voren gerend. Renomi, daar is er 1 tag, daar. Ja, ga maar. Ja, we hebben hem. Lopen. Ik weet niet waar die tags zijn. Wat doet hij dan? Daar is er een. Wat? Jezus. Oh, huh? Ben ik dat?
En Renomi naast me, die had gewoon nog een paar levens over. Die zat echt lekker rond te kallen. En ik denk, Daniel's game over. Ja, ik baalde echt als een stekker. Want ik moest terug naar de thuisbasis. En het enige wat ik mocht doen was codes ontcijferen die binnenkwamen. Ranomi, ga jij Jurre dekking geven? Yes. Fuck. Jullie hebben 2 mensen op 11 en 1 uur. Toen stond ik echt in het hol van de leeuw bij die tag. En dat was echt een vreselijk stuk. Jongens, ik heb dekking nodig! En er zaten allemaal tegenstanders om mij heen. Ik heb die tag gepakt en toen ben ik gewoon keihard gaan terugrennen. Met die tag in mijn hand ging ik af. Ik ben game over. Heb je geen leven meer? Nee. Ja joh, ik zat echt in de vuurlinie. Nou, toen was ik dus die hele tag kwijt. Het is wel moeilijk, man. Hé? Ja. Ja, pakken. Ja, oké, rennen ze! Rennen, Soy! Pak hem, rennen, Soy! Rennen, Soy, rennen! Gooi maar. Gooi maar! En terug! En terug! Ja, kut, ik zijn 3. Gooi hem! En terug! Thanks. 4. Ik ga terug het veld in. Shit. Ja. Oké, we hebben nu bijna van alle cijfers 1 tag, maar we hebben er echt meer nodig. Oké, snel die tag pakken, pak hem! Hier achter je, Ranomi, achter je! Soy pakt hem! Soy pakt hem al! Code 1. Ja, nu hebben we echt van alles hebben we 1 code, we hebben meer nodig. Dat meen je niet, ja, maar daar hebben we dus helemaal niks aan. Nee. Dit gaat goed, jongens. Zet niet door. 1 achter de rode ton. Welke rode ton? Rechts, de rechtse rode ton. Ja, die zit. Pak hem, Ranomi, pak hem! Wegduiken, ja! Wegduiken! Weg! Heb je hem? Ja. Code 1. Oké, Soy, jij moet Ranomi dekken. Ranomi, jij moet naar achter. Ja, rechts van je, daar is die. Rechts van je, Soy, ja, pak hem! Ja. Ren er naartoe, Soy! Ranomi naar achter, naar ons toe! Lekker, jongens! Gooi hem! Ja. Code 1. Hierheen komen, Soy! Welke codes hebben we nu? 2 van code 1 en de rest allemaal 1 van. Ik heb er eentje van code 2. Links komt er 1. Hij zit hier achter het hout. Pas op, Ranomi, hij komt helemaal naar je toe. Weg, om de tractor heen rennen. Yes! Yes! Oké, we hebben er nog 1. Pak hem. Geraakt. Ja, kom. Code 1 hebben we, code 1 hebben we. Ja, er staat een jaartal met een land erachter. We moeten op de kaart dat land zoeken. 1990 is Australië. Dat zit in een bepaald vak, namelijk Noord, Oost, Zuid of West. En met die kennis kunnen wij een code maken. Australië. Daar. Dan hebben we Portugal. Portugal is west. Hier, Portugal. Dan hebben we Japan. Japan, hier, oost. Ja. IJsland. IJsland. Hier, noord. Dan hebben we China. China, oost. En dan hebben we Zuid-Afrika. ZWO en OZ. Normaal heb je natuurlijk een slot met een aantal cijfers, een codeslot. En dit was dus een richtingslot. Je kunt een knopje naar boven, naar beneden en naar links en naar rechts doen. En als je dat dan goed invult, klikt hij open. Check. Oké, dus er staat zwonnels. Oké, ik denk heel eerlijk dat jij dit moet doen. Ik heb 2 levens. Ja, ik heb er 3, dus dan denk ik dat jij dit gaat doen. Ja, oké, ben je laten we veilig? gaan. Maar ik denk ook dat het verstandig is dat ik dus het spelveld inga en ga proberen nu met je 2 te schieten. Oké, en aan code 3 hebben we niks. Want die ben ik kwijtgeraakt toen ik afviel. Soy en ik die zouden tegelijk rennen om voor afleiding te zorgen. Want op die manier kunnen we het moeilijker maken voor de bad guys. Oké, go! Soy dekken en Ranomi rennen naar 1. Go! Bij het huisje ben je veilig. Oké. Ja, je bent er. Goed zo, alle 2. Z, W, O en OZ. Yes, check. Oké, top. Het geld is open. Ranomi, ik denk dat jij terug moet
Zal ik proberen nummer 2 te gaan schieten? Ja, 2 hebben we het hardst nodig. Nu focus blijven houden. Niet verslappen, want het is nu natuurlijk heel makkelijk om veel te fanatiek en veel te blij rot te huppelen. En dan word je afgeschoten. Kijk, rennen Ranomi! Ja! Yes! Oké, kom maar, geef maar. Yes! Hoppa, €1250 voor de pot. Zo, €1250. Lekker. Ik heb echt niks anders kunnen zien dan dat ze echt enorm hun best hebben gedaan. Ze waren echt keihard aan het rennen. Achter iets sliden. Ze hebben echt zo hard gewerkt. Ja, ik heb hem! Hij heeft hem! Pak hem eruit! Ranomi, komen! 3 minuten. Oké, Schotland. Schotland is noord. Thailand ligt oost. Oost. Oké, noordoost. Mexico is west. Nicaragua is ook west. En dan Zuid-Afrika is zuid. En Colombia is ook west. Dus NOWWZW. Dan kunnen we in één rechte lijn. Allebei gaan. En gaan. Ja, go! Ja, rennen, doorrennen! Check. NOWWZW. NO2. WZW. Check. 1000. Kom maar. Ja, kom maar. Kom maar, rennen. Yes! Lekker. Heel goed. Oké, toppie. Top. €1000. 1000. Nou, mooi. We hebben niet heel veel tijd meer. En ja, dat is misschien heel erg, maar dan denk ik, ja... als ik nou Ranomi nou ook nog een paar keer afschiet... dan hebben zij alle 3 0 levens. En dan heb ik 1 vraag goed in de test. Het is me alleen niet gelukt om haar helemaal te raken. Dus ja, of ik nou deze vraag goed heb in de test... dat weet ik niet. Zo, helft van de kistjes geopend. €2250 voor de pot. Gefeliciteerd. Dankjewel. Jullie hebben over deze opdracht vanochtend in de test vragen beantwoord. Ik ben benieuwd of je de toekomst naar je hand hebt kunnen zetten. Of je jouw mol de acties hebt kunnen laten uitvoeren die je in de test hebt voorspeld. Jullie zijn door naar aflevering 9. Oh, nu al? Dat meen je niet. We zijn door naar de volgende aflevering. Dat betekent dat we met z'n vieren naar aflevering 9 gaan. En dat we nog gaan upzuilen, althans dat hoop ik. En dat er dan iemand afvalt. Tja, een soort van half semi-finals, beetje. Voor de allerlaatste eliminatie doen jullie nog 1 opdracht. Ja. En ook daarvoor geldt dat correcte antwoorden in de test cruciaal zijn om de finale te behalen. Voor Jurre geldt dat niet, want die heeft een vrijstelling, die staat al in de finale. Ik ben heel erg benieuwd wie van jullie daar morgen bij komen. Tot dan. En tot volgende week. Ik zie hoe diep die afgrond is. En ik denk, kom op zeg, loop gewoon. Laat je maar hangen en val maar gewoon naar achteren. Oh nee, tuurlijk word ik nu gebeld. Hi, dit is Complot Aniek. Yo, Nabil hier. Joe, dit is Anke. De mol hier. Hier in Zuid-Afrika zijn 6 mede-kandidaten inmiddels gestrand. Wie wordt nummer 7?